scheidsrechter en de tafelen. Je ziet hier allemaal leden van de basketbalvereniging Waddinxveen Flyers. Die hebben geholpen. Dus daar wil ik ook keihard applaus voor. Een blaadje. Waren er 2 teams met het beste team, want het gemiddelde per lid van het team 3,12 aan. En de tweede is 2,77. Jullie hebben heel goed geschoten, maar zijn er niet overheen gegaan. Het beste die geschoten hebben, dat zijn de basketbuddies 2 met een gemiddelde van 2,08. Applausje. En de tweede met een gemiddelde van 1,77 waren de PDA 4. Andere 5 wat hoger gescoord. Maar dan gaan we over naar onze prijzen. Die hebben we op de 8e plaats is geworden. En helaas net in de laatste seconde kwam het, werd geschoten. FC Klasgenoten. Applausje. 8e geworden. Oh, stuiterballen. Dat is het verkeerd genoteerd. Stuiterballen, kom maar hier. Mogen jullie niet? Klasgenoten, jullie hebben het een 8e geworden. Kom maar. Jullie krijgen een vaantje, een diploma